Hallo, mijn naam is Jeroen van Eck. Ik ben professioneel mountainbiker en in deze video leg ik jullie uit hoe je op een Twarby fietst. Een Twarby is een module waarbij je van je tweewieler een driewieler maakt. En dat heeft al eventjes wat tijd nodig om daar vertrouwen en met een goed gevoel op weg te fietsen. Maar ik ben ervan overtuigd dat als jullie deze video uitkijken en de instructies en de tips van mij opvolgen, dat het helemaal goed gaat komen. In deze video behandel ik 8 stappen. Allereerst de eerste stap, waarin we gaan kijken wat moeten we vooraf goed hebben voordat we op de Twarby stappen. De tweede stap is het daadwerkelijk op de Twarby stappen. Daarna gaan we behandelen hoe je comfortabel en met vertrouwen op de fiets zit. De vierde stap zijn uiteindelijk de eerste meters. Daarna gaan we naar stap 5, waarin we een langere afstand gaan overbruggen. Stap 6 is het maken van een bocht. In stap 7 behandelen we het trottoir of een drempel waar we overheen moeten. En tenslotte in stap 8 behandelen we hoe we van de Twarby afstappen en hem eventueel ook opbergen. Alvorens we op de fiets stappen is het belangrijk dat de fiets goed is afgesteld. Dit kun je doen bij de dealer waar je ook je Twarby gekocht hebt. Ten tweede, en dit is een hele belangrijke om in je oren te knopen, je evenwicht. Normaal gesproken om een tweewieler heb je je evenwicht nodig om in balans te blijven. Om een Twarby zorgen die 2 achterwielen voor die balans. Het gaat er dus vooral om dat je ontspannen op de fiets gaat zitten en het evenwicht heel even een beetje aan de zijkant schuift. De derde waar we rekening mee moeten houden is de bolling van de weg. Om afwateringsredenen loopt de weg aan de zijkanten wat af. Je kunt je voorstellen als je daar met de Twarby rijdt, dat de fiets een beetje naar de zijkant wil trekken. Ben je daarvan bewust? Dat hoeft niet te betekenen dat het enger of spectaculairder wordt, maar weet dat dat kan gebeuren. De vierde stap is blijf ten alle tijden met je voeten op de pedalen. Die achterwielen zorgen ervoor dat de fiets stabiel blijft en er is dus geen reden om in een noodsituatie van de fiets te stappen. In de tweede stap gaan we het hebben over hoe stap je op een Twarby. De eerste stap die we daarin gaan zetten is het aanzetten van de parkeerrem. Dit doen we door onze handen aan de buitenzijde van de rem te plaatsen en vervolgens de switch op de rem om te zetten. Hierdoor kan de fiets niet voor of achteruit en kun je stabiel op de fiets stappen. In de tweede stap gaan we met allebei de voeten aan weerszijden van de fiets staan en vervolgens met het sterkste been eerst opstappen. In de laatste stap gaan we ontspannen op de fiets zitten, houden we de handen bij de remmen om controle te houden en gaan we dadelijk door naar de derde stap. In deze stap gaan we behandelen het comfortabel voelen op de fiets. Dat begint met de voeten op de pedalen en ver vooruit kijken. De volgende fase is het handen van het stuur halen en constateren dat er eigenlijk niks gebeurt. De fiets zorgt voor de stabiliteit en ook als we met ons bovenlichaam heen en weer gaan, zie je dat er niks gebeurt. Gaan we vervolgens weer met de handen naar het stuur toe en maken we een bocht, dan zullen we zien dat het stuur veel verder naar buiten kan draaien dan wanneer dat op een gewone fiets is. Dat heeft ermee te maken omdat die achterwielen wederom voor die stabiliteit zorgen. En daarom is ontspannen en comfortabel op de fiets zitten zo belangrijk. In de eerdere punten hebben we al aangegeven dat het evenwicht hierdoor minder van belang is. En dat blijft ook nu weer het geval. Vooral ver vooruit kijken is dus belangrijk. En daarmee komen we ook bij de volgende stap. En dat zijn de eerste meters maken. Het is zover. We gaan de eerste meters maken op de Twarby. En dit doen we door de ondersteuning uit te zetten en de fiets in het lichtste verzet te zetten. Vervolgens halen we de parkeerrem eraf. 2 handen houden we aan het stuur. We blijven ontspannen op de fiets zitten. We kijken recht vooruit. We hebben het pedaal naar voren, daar waar het been het sterkste is. En we gaan daadwerkelijk de eerste meters maken. Na een pedaalslag of 2 knijpen we weer in de remmen, zorgen dat we weer tot stilstand komen. Laten we de eerste ervaringen even tot ons komen en gaan we daarna door met nogmaals deze stap herhalen. Nadat we de eerste stappen een aantal keren hebben uitgevoerd, waarin we beginnen met een paar korte stukjes fietsen, gaan we nu verder met langere afstand. Daarvoor kiezen we een plek waar weinig verkeer is, waar de ondergrond vlak is, om de eerste echte meters te gaan maken. Dit doen we uiteraard weer door goed vooruit te kijken. We blijven recht op de fiets zitten, voeten op de pedalen. En als we dan zover zijn, gaan we beginnen met de eerste meters maken. Voelt dat vertrouwd? Dan knijpen we weer rustig in de remmen, komen we even tot stilstand en gaan we dit nog een aantal keer herhalen.
Op het moment dat de fiets een kant op gaat waar je niet naartoe wil, geen paniek. Knijp rustig in de remmen, blijf vooral op de fiets zitten. Draai het stuur de richting in waar je naartoe wilt en vervolg je reis. Nadat we geoefend hebben met rechtdoor fietsen, gaan we daar nu de bocht aan toevoegen. Voor het maken van een bocht hebben we 3 aandachtspunten. De eerste is we sturen met het stuur. Het tweede aandachtspunt is dat we het gewicht boven de fiets houden, de knieën naar binnen. En de derde punt is dat we goed door de bocht heen kijken. Na het oefenen met rechtdoor fietsen en de bochten gaan we nu de openbare weg op. En dat betekent dat we hindernissen tegenkomen, waaronder een drempel, een trottoir. En hoe je daarmee omgaat vertel ik je in deze tips. Het is vooral belangrijk voeten op de pedalen, handen aan het stuur, het lichaam recht boven de fiets. En wat we willen is dat we haaks op de hindernis afkomen rijden. Op die manier houden we stabiliteit, rust in de fiets en kunnen we zo alle hindernissen tegemoet gaan. Nadat we goed geoefend hebben is het ook van belang dat we op een juiste manier afstappen. Dit doen we door de parkeerrem erop te zetten, vervolgens beide voeten langs de fiets te zetten, binnendoor af te stappen. We letten erop dat we niet tegen het achterwiel aankomen, want die steekt wat uit. Op deze manier kunnen we op een veilige manier afstappen. De fiets staat ook stil vanwege de parkeerrem en we hebben geen verdere zorgen. Dan nog een paar laatste tips. Oefen, oefen, oefen. En dat vooral op een vlakke weg. Probeer sessies van 20 tot maximaal 30 minuten te pakken. Dit kun je fysiek, maar vooral ook qua focus goed aan. En lukt dat oefenen nou niet zo goed, neem dan contact op met een ergotherapeut. Het belangrijkste is in ieder geval om vertrouwen te houden en een stukje doorzettingsvermogen. Stapje voor stapje zal jij steeds iets meer comfortabel gaan voelen op de Twarby. En wij zijn ervan overtuigd met het doorlopen van deze instructies in de video dat jij nog veel veilige kilometers tegemoet gaat. Heel veel succes!